Dames en heren, jongens en meisjes, leuk dat jullie kijken naar mijn gloednieuwe weekvlog. Yes, weer in Maastricht. We zijn in Maastricht. Nou, hier slaap ik, tv'tje. Hier slapen de andere twee jongens. Kijk, supermooi, flessie. Wat hebben we hier nog meer? Hier hebben we de badkamer. Kijk, mooi. Hier heb ik dus net al lopen kakken. Ik was 2 minuten in de kamer. Nou, mooie keuken. Ik denk dat het tijd is om eten te scoren. We hebben dus heel de avond door de stad van Maastricht gelopen en bleek dus dat alles dicht zat. We hebben eten. Maar geen avondeten, dus we gaan wat bestellen op de kamer, denk ik. Nou, we hebben gewoon besteld. We hebben allemaal lekkere dingetjes. Gelijk die smakelijk. Kijk even wat er bij het eten zit. Gewoon fucking handschoentjes voor bij de spare ribs. Holy shit. Ik ga ze ook aandoen. Kom maar, Lars, draai maar even om. Zou ik eens even kijken of dat allemaal wel goed zit daar. Day 2. Haha. Ik kan mijn bed niet uitkomen. Het is 9 uur. Het is veel te lekker. Het is koud op deze kamer. En ik heb een lekker eitje. Oh, heerlijk. We gaan genieten van ons ontbijtje. Als ik mijn bedje uit kan komen. Tim is nog lekker aan het genieten van zijn ontbijtje. Zit er best wel levenloos bij. Levenloos? Ja, een beetje levenloos. Ik wil nog iemand aandacht hebben. Een grapje uithalen wel. Let's go! Hij stond achter de deur. Nou, in ieder geval waar ik mee bezig was om te zeggen is dat wij zometeen naar een verlaten ziekenhuis gaan. Hebben we er zin in? Wat voor ziekenhuis is het? Psychiatrisch ziekenhuis. Een psychiatrisch ziekenhuis. Verlaten ziekenhuis. Trouwens, over gisteren, hè? Alles zat dus dicht. Ja, dus we konden uiteindelijk de tunnels niet in. Natuurlijk moesten we heel onze inboedel meenemen, want daarna gingen we door naar een ander hotel. Maar eerst moesten we dus nog het verlaten ziekenhuis zien te vinden. En ja, ik ben best wel bang voor dit. We hebben het ziekenhuis nog niet bereikt, maar... Sneeuw! Oh, het is ijs, man. Dit is gewoon ijs. Hey. Godje, waar ijsbal bij. Kijk dan, met het beetje sneeuw heeft iemand hier een sneeuwpop gemaakt. Dat was de sneeuwpop. Oh, kijk eens even. Hier is die hoor. Ik vind het toch wel een klein beetje spannend worden nu. Nou, binnen geweest, kunnen we weer gaan. Huh? Holy fuck. Kijk eens even waar we zijn, jongens. We gaan skiën en snowboarden. Kijk eens even. We gaan naar binnen snowboardje fixen. Hey. Tim, je ziet er ook echt uit in Duitser nu. Ja, echt hè? Ja. Blond haar. Sneeuw. Is dit het? Of is het nog groter? Oh fuck, het loopt helemaal door. Ik weet niet eens of ik het nog kan. Hier, ik kan wel zo'n sprongetje. Ik kan wel dit. Dus het kan nog wel. Het is tijd om even wat gekkigheid uit te halen. Tim? Ja, wat is jij? Jij staat en ik ga daar zo het voorop zitten. Over het puntje. Ja, jij op het stuur zit. Ja, dat gaat niet. Remmen dan. Zij gaan zo dood. Wij hebben ons redelijk vermaakt in de skihal. Maar wat we nu hebben, dit hebben we dus al een dag, maar dat heb ik eventjes niet gefilmd. Wat we nu ultiem gaan relaxen en eventjes gek gaan doen. Kijk eens even wat we hier hebben. Tim, doe eens even een bekkie. Hoppa! Kijk eens even, we hebben gewoon ons eigen zwembad. En hier nog een douche. En we hebben hier ook nog een heerlijke sauna. En dit hebben wij gewoon helemaal voor onszelf. Ik heb nog één vet ideetje. Lars, als jij het hier even een beetje nat maakt. Hier zo. We gaan hier zo buik glijden over de grond. Ja, nee, maar nee, je haalt alles open. Nee, ja, dan mag jij dan. Jij en Lars. Oké, komt ie, Timo. Zo, je gaat echt ver. We gaan gewoon even lekker chillen hier. Zo, de volgende ochtend. We gaan doei zeggen tegen de kamer. Doei kamer. Doei kamer. Yes, volgende ochtend. Doei kamer. Hou je bek nou eens. Ik ben nu even aan het vloggen. Nou, we gaan hier weer weg. We hebben hier heerlijk geslapen. Kunnen we met de lift of met de trap? Ik ben natuurlijk niet lui, dus ik ga natuurlijk de trap pakken. Holy fuck, dit is de engste lift die ik heb meegemaakt. Jesse! Jesse, are you there? Ik denk dat we gewoon naar binnen kunnen, man. Oh, de deur is gewoon... Oh, Jesse! Yes! Hey!
Jullie stalken mij, man. Ik was net aan het werk. Jij was boven vakje aan het leggen. Timo, dat blijft tussen ons. Oké. Okay. We hebben hier dakpijltjes. Tim, ik heb één vet idee. Nee, ik ga niet met klauwen. Ja, dat is een vet idee. Dat is, iedereen heeft het al gedaan. Die handen gewoon er even op. Ja, nee, dat jou zeker. Jij dat? Je moet zeggen wat je wil raken. Oké, okay, die 20. Gast. Wat? Je had 20 raken. Lars. Hier kwam je pijl. Oké, wacht. Hé! Yes! What the fuck? Holy shit. Ik was bang, gek. Holy fuck. Oh, gat. Shit. Ik schrijf er één. Hij mag ik ook voor je. 3-1. Met je vieze tengels van mij af. Ik zit dus heel erg te twijfelen. Ik heb dus een hele mooie badjas. En deze past perfect bij mijn badjas. Ik ben alleen wel bang dat ik deze snel ga kwijtraken. Dus ik denk dat ik ze hier maar laat liggen. En misschien voor in de toekomst dat ik ze dan een keer haal. Lars, geef jij hier een meet and greet? Ja, al je fans, man. Ha! Oké, het zijn toch niet de Versace slippers geworden. Maar het zijn deze vet stof geworden. Mooi warm van binnen, dus... Ja, ook wel blij mee. Zo, ik ben weer heerlijk thuis aangekomen na een heerlijke trip. Ik heb echt genoten, ik heb gelachen. Veel gekkigheid, dingen gedaan die niet mogen. Maar wel leuk zijn, doe het alsjeblieft niet na. Voor de rest heb ik niks boeiends meer meegemaakt. Dus vond je deze video leuk, doe even een duimpje omhoog. En abonneer natuurlijk eventjes voor meer van dit soort gekke weekvlogs. En laat even in de reacties weten wat ik nog meer moet doen in mijn vlogs. En dan zie ik jou gewoon weer terug bij de volgende video. Doei!